Voor een maximaal resultaat heeft een plant de juiste verzorging en voeding nodig. Als specialist op het gebied van kweken zijn we je graag van dienst met alle informatie die je nodig hebt. Canna Hydrovega bevat alle essentiële ingrediënten die je plant nodig heeft voor de uiterst belangrijke groeifase. Dit zorgt ervoor dat je plant sterker wordt en sneller groeit met behulp van een inert substraat in een run-to-waste systeem. Als je een plant voedt, zullen de wortels de voedingsstoffen via het inerte substraat in de pot opnemen. Dit verspreidt zich vervolgens naar elk deel van de plant. Stikstof verplaatst zich direct naar de wortels. Stikstof zorgt ervoor dat de cellen zich splitsen en vermenigvuldigen, waardoor de plant groeit. De vermenigvuldiging van cellen begint met de deling van de celkern, die de genetische informatie bevat. Stikstof is nodig wanneer de DNA-eiwitten zich vermenigvuldigen. Stikstof, fosfor en calcium komen in de cel terecht en laten deze groeien. Stikstof werkt als een bouwsteen. En fosfor en calcium vormen samen het cement dat deze blokken aan elkaar bindt. Er verschijnen steeds meer wortels en vertakkingen. Samen vormen deze het wortelstelsel. De elementen worden ook van de wortels naar de groeiknoppen van de plant gestuurd. Deze knoppen veranderen in nieuwe stengels met bladeren. De cellen in het blad vermenigvuldigen zich op dezelfde manier als in de wortels. Zodra een nieuwe cel is aangemaakt, stromen de andere elementen ook binnen. Deze hechten zich vast aan de eiwitstructuur. En dit vormt de kern die groen wordt. Het stikstof en de metalen vormen samen het chlorofiel van de bladeren. Het blad groeit en produceert steeds meer chlorofiel. De plant wordt groter, waardoor er takken en meer bladeren ontstaan. De plant komt nu in de bloeifase en heeft een andere balans van voedingsstoffen nodig. Bekijk de video over Canna Hydroflorus voor meer informatie. En vergeet niet de Canna Rhizotonic en Cannazym additieven, die ook in de groeifase worden gebruikt en voor een nog betere opbrengst zorgen.